Nou, een gestreste kat, dat is nooit leuk. Wij willen zelf niet gestrest wezen, dus een kat wil ook niet gestrest wezen. Dus we zullen ook alles eraan doen om dat te voorkomen. Artisdij zit voor de door en dat budget roen om vuurwerk. Bij kattenasiel Dier onder dak in Dokkum zitten ze daar eerlijk zijn net op te wachten. En dit hier brengt ook nog een nieuwe uitdaging bij hem mee. Het is morgen Oudjaarsdag. En dat is voor ons een nieuwe situatie hier vanwege dat mooie sportcomplex hiernaast. En ja, wat dat voor drukte met zich metbrengt aan extra vuurwerk, knalvuurwerk en dat soort dingen, ik heb geen idee. Lekker brokjes. We proberen je ding zat het meidje dat het voor de katten leuk bloot. De gordijnen dicht, radio aan, de beesten een plakje aan dat ze een verstapje kunnen. Boezen die graaien in hun hokjes zitten, gewoon in hun hokje vast. Luukjes houden we dicht zodat de katten en de boeten kunnen. Ja, de bange katten zullen heel bang wezen en die hebben ik los. En die hebben van die halsjes waar ze inkroepen kunnen. En ja, vaak gaan die beeldkoor lezen en dan steunen ze elkaar. Ze doggen er in het asiel van alles aan om het de katten zo noffelijk mogelijk te matchen. Maar ideaal is het allegear net. De oplossing zou wezen dat we een vuurwerkverbod hier in deze omgeving krijgen. Daar zouden we heel gelukkig mee wezen. Ik zou de jongeren in ieder geval heel lief willen vragen, doe het niet. Alsjeblieft niet in deze omgeving. Dat zou voor ons een heel stuk aan stress schelen.